Wat werkt met hout, weet dat er altijd een wat oerbloot. Of het nou binnen is of boeten. Om dit resthout binnen de provincie een goede bestemming te gaan, zou er een pelleteerfabriek komen matten. Dat is een hele grote hal, zeg maar zeggen. En in die hal daar komen allerlei vormen van grondstof binnen, zo neem ik het maar. En dat zijn dan de verschillende resthoutstromen die wij uit Friesland hebben. En dan moet je denken aan de houtverwerkende industrie, maar ik aan dus de biomassa die als restafval vrijkomt bij het onderhoud. En die zullen wij daar ontvangen. En die worden met verschillende productielijnen omzet tot een pallet. En dit binnen die pallets. Je kunt er heel efficiënt en dwarsem op stoken. En omdat er voor het resthout betellen wordt, kan dat goed uitpakken voor uw landschap. Als wij waarde takken aan het resthout, dan krijgt dat inderdaad meer waarde en dat zal dat kind ten goede komen aan het landschap. En ik denk dat wij in Friesland hebben een heel soort houtopstanden. Die worden nog net al jaar heel goed beheerd en dat heeft eigenlijk maar een financiële kwestie te maken, omdat er geld ontbreekt. Als wij nou die waarde wel weer ombrengen kennen, toch de restwaarde van die houtsnippers toch in te zetten, dan kan er yield vrijkomen om misschien wel juist de biodiversiteit te stimuleren. Komende maand wordt er een definitief besluit genomen over het fabriek. De provincie is blij met het plan en helpt er ook al mee. Ik heb er zeker vertrouwen in dat dit idee dat verder komt. En ik hoop ook dat die fabriek komt. Het Fonds Frieske Energie helpt er ook bij. Dus dat is een fonds van de provincie. Dus we proberen wel dit mogelijk te maken hier in de provincie, omdat het gewoon te mooi is.